Extra Journaal wordt u aangeboden door Banco di Caribe, die met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp presenteert. Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat een nieuwe vertegenwoordiger is geïntroduceerd. Het gaat om de heer Gerbert Kunst. Hij is al sinds 15 mei bezig als de nieuwe vertegenwoordiger. Maar gisteren was de officiële introductie aan de pers. En er was ook een receptie waarbij heel veel mensen uit Curaçao aanwezig waren. Hij is de nieuwe vertegenwoordiger van Nederland in Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En hij gaf gisteren ook toelichting op de troonrede die werd uitgesproken. De begroting die gisteren werd gepresenteerd laat zien dat er honderden miljoenen euro's verdeeld over meerdere beleidsterreinen, variërend van rechtsstaat en bestuur tot infrastructuur, voedselzekerheid en maatschappelijke projecten, geld gaan krijgen van Nederland. Maar dat is allemaal beleid wat al eerder door de verschillende staatssecretarissen, op dit moment onlangs nog door Eddy van Marum, is aangekondigd. Het gaat onder meer voor de landspakketten, waar we ook al lange tijd mee te maken hebben, infrastructuurprojecten en ook het geld voor het bedrijfsleven door middel van de regeling borgstelling MKB-kredieten. Die zijn nu allemaal op een rij gezet. Dat staat in de begroting voor het komende jaar. Dus daar kunnen de eilanden ook gebruik van maken. En een interview met Kunst ziet u iets later in de uitzending. Tenminste, een deel van de persconferentie en enkele antwoorden op vragen die ik hem kon stellen. Verdachte moet 738.000 Caribische gulden terugbetalen. En dat gaat over de zaak Troya. Die loopt al lang. In 2019 werd de verdachte veroordeeld tot het terugbetalen tot een bedrag van meer dan 738.000 toen nog Antilliaanse gulden. Hij is nu naar de rechter gegaan en heeft een verzoek ingediend om minder terug te betalen. Iets minder dan 60.000 gulden. Maar de rechter is daar niet in meegegaan. De rechtuitspraak was dus meer dan 5 jaar geleden. En het gaat erover dat de verdachte samen met de medeverdachte zich schuldig heeft gemaakt aan witwassen door gedurende 4,5 jaar deel te nemen aan illegale transacties met Venezolaanse creditcards. Die werden ingewisseld voor Amerikaanse dollars. Het gaat om het zogenaamde Troya-zaak. Die heeft toen heel veel aandacht gekregen. Er is veel over te doen geweest en ook om de bedragen. In 2019 was hij nog veroordeeld tot betaling van meer dan 4 miljoen, bijna 5 miljoen. Dat is daarna aangepast en hij wilde nu minder betalen. Maar de rechter zegt dat bedrag van meer dan 7 ton moet nog worden teruggestort. Trump claimt aanval op derde drugsboot. We hebben al eerder aandacht gehad aan de Amerikaanse aanvallen op drugsboten. Tenminste, Amerika zegt dat ze nu in totaal 3 Venezolaanse drugsboten hebben uitgeschakeld. En Trump zei dat tegen de Amerikaanse pers voordat hij naar het Verenigd Koninkrijk vertrok voor een staatsbezoek. Hij zei niet 2, maar jullie zagen er maar 2. Het zijn er inmiddels 3. Volgens Trump is Venezuela een narcostaat en heeft hij geen enkele andere bedoeling dan de drugssmokkel naar Venezuela bestrijden. Bewoners Cura Piedra boos over illegaal afval. De bewoners van Cura Piedra zijn erg verontwaardigd, dat schrijft de Extra vandaag. Onbekenden hebben een illegale vuilstortplaats gecreëerd op een terrein aan de Diamantweg, kruising met de Topazweg. Er is een grote hoeveelheid afval gedumpt door onbekenden en dit leidt ertoe dat er zich allemaal kakkerlakken, maden en ratten hebben verzameld. De bewoners doen een dringend beroep om te stoppen met het dumpen van afval op die plaats en vragen de betrokken instanties om het terrein weer schoon te laten maken. Premier Pisas praat met loterijverkopers. Dat is gisteren bekendgemaakt dat er een bijeenkomst plaatsvond in Forti met leden van de Vereniging van Loterijverkopers van Curaçao. Er is gesproken over het versterken en verbeteren van het toezicht in de kansspelsector. Met name gericht op de loterijsector. En de vereniging die wil met de overheid werken aan het moderniseren en reguleren van de sector. Volgens Pisas zal vanaf dit moment minister Silvania het verdere traject coördineren om te komen tot een goed gereguleerde loterijsector.
Stroomkastje vliegt in brand. Dat gebeurde gisteravond. Toen kreeg de politie melding dat er brand was in een café aan de Helenastraat. Bij aankomst constateerde de brandweer dat de aanwezigen ter plekke er al in waren geslaagd het vuur te blussen. Maar het ging dus om een elektriciteitskast. De brandweer controleerde de kast om na te gaan of het vuur volledig gedoofd was. Ook het personeel van Aqualectra kwam ter plaatse en schakelde de stroom uit, zodat er een onderzoek kon worden gedaan naar de oorzaak. Dat wordt nog vervolgd. En de overheid lanceert de tweede editie van de schoonmaakcampagne. We hadden net het bericht over een illegale vuilstortplaats. Dat is nergens voor nodig, omdat afval gratis naar de landfills kan worden gestort. Ook in de komende jaren. De actie Dibo Pabo Kubo, die campagne die in 2024 begon en toen voor het eerst werd gehouden en 24 miljoen kilo afval opleverde, wordt dus nu herhaald. De campagne begint op 20 september en dan kunnen mensen op plaatsen met hun afval komen. En dan staan er allemaal bakken klaar. Dat is onderverdeeld in 4 delen van Curaçao. Daar krijgen we nog meer over te horen. Maar in ieder geval is het de bedoeling om Curaçao schoner te maken en aandacht te geven aan het toekomstige afvalbeheersysteem. En het moet vooral ook duurzaam plaatsvinden. Nou, u hoort daar nog meer over, u krijgt er nog meer informatie van. Maar die bakken die komen weer op verschillende plaatsen op het eiland. En het gratis storten bij de landfills blijft voorlopig doorgaan. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Beginnen op Sint Maarten, want daar is de oude bibliotheek helemaal afgebroken. Die bibliotheek was eigenlijk al niet meer in functie sinds orkaan Irma, dat is 2017. Het ligt voor degenen die Sint Maarten kennen aan de uitgangen van de Front Street en de Back Street bij de Kannegieter Street. En de minister-president en een andere minister was aanwezig, mevrouw Gums, bij deze daadwerkelijke afbreuk. U ziet ook de foto's. Het is de bedoeling dat er een nieuwe bibliotheek, een modernere gelegenheid daar plaatskomt. En daarmee is het een belangrijk nieuws voor Sint Maarten dat op die manier nog steeds bezig is met het verwerken van de schade die Irma in 2017 heeft aangericht. En zoals gezegd, minister-president Marcelina was aanwezig en minister Melissa Gums. Dan gaan we nu naar het interview en de persconferentie met de nieuwe vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Het is Gerbert Kunst. Hij is al sinds 15 mei in functie. Nu heeft hij zich officieel gepresenteerd en we beginnen met een deel van zijn introductie waarin hij ook zegt wat hij doet en wat hij ook voor mooie tijd tot nu toe al op Curaçao heeft gehad. Goedemiddag, ik ben Gerbert Kunst.
en sinds mei vertegenwoordiger van Nederland in Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Het is voor mij een hele grote eer om deze functie te mogen uitoefenen. En vanavond is er een receptie waarin ik mezelf meer kan introduceren, maar ook natuurlijk inzicht kan geven in de plannen van het Nederlandse kabinet, dat vandaag natuurlijk een belangrijke dag heeft gehad, omdat de koning de troonrede heeft uitgesproken. Met andere woorden, het was vandaag Prinsjesdag in Nederland. Ik ben hier al rondom de zomer op het eiland actief, ook op Sint Maarten geweest en op Aruba geweest. En ik kijk er naar uit om in mijn rol de relaties tussen de landen Nederland, Aruba, Curaçao, Sint Maarten te gaan versterken. In het verleden heb ik dat mogen doen vanuit het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. En heb ik mogen bijdragen aan de ontwikkeling van het onderwijs in de vorm van de Strategic Education Alliance. Een inzet die we hebben gekozen om studenten te helpen om de aansluiting bij de arbeidsmarkt te versterken. We hebben in dat kader bijvoorbeeld ook een koninkrijksbeurs geïntroduceerd, u misschien wel bekend. En vanuit die ervaring, maar ook vanuit de sterke overtuiging dat we als 4 landen met elkaar er sterker voor staan dan ieder voor zich, wil ik eigenlijk graag in deze functie aan de slag om samen met de partners hier op Curaçao, Aruba en Sint Maarten een succesvol, een mooi en divers koninkrijk te bereiken. En naast al dit werk geniet ik daarnaast natuurlijk ook enorm van al het andere wat Curaçao te bieden heeft. Is het cultuur, het is sport. Ik ben al bij de Blue Wave en de mooie wedstrijden van ons elftal geweest. En ik hoop natuurlijk met u dat we die straks ook op het wereldkampioenschap gaan zien. De koning heeft gisteren tijdens de troonrede, geen persconferentie, tijdens de troonrede laten weten dat de welvaart en het welzijn in Caribisch Nederland en in Aruba, Curaçao en Sint Maarten onder druk staan. Samen met de regeringen en bestuurlijke partners daar werkt het Nederlandse kabinet verder aan meer financiële stabiliteit, sterker bestuur, voedselzekerheid en een beter voorzieningenniveau. Vanwege het geel-eigen karakter van elk eiland vraagt dat om maatwerk. Aldus de koning. En wij vroegen vertegenwoordiger Gerber Kunst wat de koning nou kan bedoelen met de welvaart en welzijn die onder druk staan. Dank u voor de introductie. En ik heb een vraag, omdat u noemde zelf ook al de troonrede en wat er over de vliegtuig is gezegd, maar het viel ook op dat koning Willem-Alexander stelde dat de welvaart en welzijn op alle eilanden onder druk staan. Nou zijn de woorden van de koning natuurlijk niet uw woorden, u kunt namens de koning praten. Maar kunt u het iets meer inkleden wat daarmee bedoeld wordt? Ik denk eigenlijk dat de koning, en zoals u zegt, het is niet aan mij om de koning te interpreteren, dat is niet aan de orde. Ik kan alleen zeggen waar wij als vertegenwoordiger aan werken en waar ik ook vanuit het ministerie van Binnenlandse Zaken aan werk. Dat is eigenlijk net als in Nederland. Merken we, dat zult u herkennen, dat er zorgen zijn bij de mensen op de eilanden. Bijvoorbeeld over huisvesting, bijvoorbeeld over dat alles duurder wordt in de supermarkt. Eigenlijk zorgen die ik ook heel erg herken in Nederland. En ik denk dat ik dat net ook probeer te benoemen als ik het heb over het maatschappelijk middenveld. Dus organisaties die zich inzetten voor het welzijn en het welbevinden van de mensen. Dat we die eigenlijk vanuit onze kant, onze mogelijkheden graag willen helpen. Maar dat we omgekeerd ook zeggen, en dat is denk ik wat de koning bedoelt als hij zegt dat dingen onder... In hoeverre dat veel aandacht vraagt van hem als vertegenwoordiger en ook in overleg met Nederland. Kijk naar de reactie. Ja, ik denk dat ik daar het volgende van kan zeggen. De vertegenwoordiging heeft heel veel taken en rollen en de vertegenwoordiger ook. Maar als u dat ook weet, in dit geval is er een Koninkrijksministerie, het Koninkrijksministerie van Buitenlandse Zaken en het Koninkrijksministerie van Defensie. En eigenlijk moet ik hiermee dus zeggen dat de collega die hier zit voor het ministerie van Defensie, Walter Hansen, en onze collega die liaison is voor Buitenlandse Zaken, Annemiek, die zijn eigenlijk hier als eerste voor deze lijntjes die u bedoelt. En daar is natuurlijk, kan ik u verzekeren, alle contacten die nodig zijn, ook op het niveau van het kabinet. Het is de vertegenwoordiging die vervolgens, als er andere situaties zijn, natuurlijk wel paraat staat. En dat is bijvoorbeeld ook als hier zaken zouden zijn die we misschien als een crisis zouden moeten aanduiden. En daar heb ik ook net iets over gezegd. Daar zijn we altijd heel actief in, omdat crisisbeheersing niet alleen nu, maar het kan ook over een hurricane gaan, kan over andere situaties gaan. Op de eilanden die kwetsbaar zijn qua ligging, maar ook qua omgeving, zullen we altijd vanuit de vertegenwoordiging klaarstaan om die crisisbeheersing met u zo goed mogelijk te verzorgen.
En dan gaan we naar het volgende onderwerp. De allereerste Nazario Martijn Championship staat op het punt van beginnen. Morgen is dat. Curaçao maakt zich op voor de allereerste editie van het Nazario Martijn Championship. Dat is een nieuw zwemevenement dat plaatsvindt van donderdag 18 tot en met zondag 21 september in het SDK-stadion. En er doen bijna 200 jonge zwemmers uit Curaçao en Aruba mee. En het is opgedragen aan Nazario Martijn, die zich altijd heeft ingezet voor de ontwikkeling van de zwemsport op het eiland. Hij is in 2019 overleden en hij richtte onder meer Typhoon op. En die hebben nu dit grote nieuwe toernooi georganiseerd. Tot slot nog internationaal nieuws, want we zagen al dat president Trump van Amerika heeft geclaimd dat er een derde drugsboot is uitgeschakeld. De Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft op zijn beurt opgeroepen tot nationale eenheid in het licht van wat hij beschouwt als een oorlogsbedreiging in het Caribisch gebied tegen Venezuela. Zijn opmerkingen volgen nadat Trump had gezegd dat de VS vermeende drugssmokkelboten blijft aanvallen. Volgens Maduro is Venezuela hiermee blootgesteld aan een volstrekt verwerpelijke criminele en immorele dreiging van de VS. Zoals bekend heeft Donald Trump aan de pers laten weten dat er inmiddels al 3 boten zijn uitgeschakeld. En toen er een journalist de vraag stelde welk signaal hij hiermee wil afgeven aan de Venezolaanse president Maduro, antwoordde Trump: stop met het sturen van drugs naar de Verenigde Staten. We houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. En dat doen we morgen weer. En ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.